De Kniepen is het enige dorp in Friesland met 3 ijsbanen. Ijsverenings bij Joen Uitvoen en Eensgezindheid gaan een kunstriedbaan van Omroep Friesland woen. Het wie deze week de ijsweken bij Omroep Friesland. Maar deze ijsbaan als ultieme prijs. Dus ik al later geen ijs, de baan hier op de Kniepen kunnen dochs reetrieden. Ja, dat zijn we niet gewend. We hebben een paar jaar geleden nog wel een ijsbaan gehad, maar die is lang gesloten. Dus ja, je kan wel naar die af en toe, maar het is toch wel fijn om gewoon in de open lucht te kunnen schaatsen. En het is wel fijn dat ons dorp dan zoiets heeft gewonnen. Maar nu kunnen het reetrieden toch eens nog voller meer om in de winterse sferen te komen. Ja, we hebben natuurlijk muziek erbij. Crescendo is het korps van de Kniepen. Het zich spontaan aanboden om te komen. We hebben nog een zanger erbij. Koek en soapjes regelen. Er is spontaan een curlingbaan aanbieden. We hebben nog een leuke ijsbeer die er eentje doen. En er komt van alles op uw oude juist doen. Dus we hebben heel rap regelen moeten. Maar het is al een keer heel goed slag. En als het nou juist, dat is natuurlijk geweldig. Het Sintje erbij, dus het kan net beter. De baan is net van echt ijs. En dat is wel even wennen. Ja, dat kan wel een beetje bieten. Hoezo? Een beetje stroef. Dus even oefenen, hè? Ja, het is ook voor het eerst. Ik ga nog net zien dat jij op een baan bent staan. Nee, nou dat komt niet. Als iedereen fit is, dan kan ik nog wel even. Laat maar even zien wat jullie kunnen.